Want we gaan weer luisteren naar Leon Brok en de Tinkerman. En dan hangt nog mijn bedraadje vast ook. Ja, dank je, Leon. Prachtige Americana, zoals we dat dan noemen, qua muziek. Ik heb net al wat landschappen geschetst. Kan je daar een beetje mee vinden als je die muziek hoort? Dat je inderdaad een uitgestrekte vlakte, een zoutvlakte, Yosemite Park. Zeker, maar Yosemite is geen uitgestrekte vlakte, dat is een bos. Ja, maar daarvoor zit een enorme vlakte, dat weet je. Nee, maar ik kom er net vandaan, ik ben voor 2 weken geleden daar geweest. Death Valley is dus helemaal vlak. En dan, dat is een grote zoutvlakte. 50 graden was het daar, dus dat moet je je weer erbij voorstellen. Leegte. En dat proberen we ook in de muziek te krijgen, leegte. Een beetje opvulling, een beetje een kleurtje, maar voornamelijk leegte. Welk nummer gaan jullie spelen? The Other Side of the Road. The Other Side of the Road. Ik ga niet meer een landschap schetsen, maar ik zeg, denk Tom Verlaine, denk Jackson Browne, denk Neil Young, Tom Petty, ik noem Josh Rouse of Ryan Adams, niet Ryan Adams, Ryan Adams. En denk dan aan de prachtige muziek van Leon Brok en The Tinkerman. Heren, take it away. Well, I'm looking from my window to the other side of the road. All the colors look much brighter on the other side of the road. So I think I will go there to the other side of the road. But I don't know how to get there on the other side of the road. And it looks just so simple, just take one step and then one more. Close your eyes, keep on walking, one day you will open that door. Keeps me to this side of the road. It is there, but you can't see it, and it feels like a hell of a load. And I'm looking for an answer on the other side of the road. Still trying to get there on the other side of the road. And it looks just so simple, just take one step and then one more. Just close your eyes and keep on walking, one day you will open that door. Tinkerman, to the other side of the road. Nou, ik sta er al, jongens. In gedachten sta ik gewoon aan de andere kant van de weg. Ik zweer het je. Ik ben er al. Ik ben er lang over. Ik ben overstag. Fantastisch. Ik moet zo lachen dat je zegt, denk aan leegte, denk aan niks. En dan zeg je, ik vind het hele mooie muziek. Ja, maar wat zegt dat over jou, Sja? Het heiligste der heiligen is een lege ruimte, is je dat niet? Het is wel heel kaal.
Ja, alles loslaten. Nou, wel wezen, ja toch? Je bent heel symbolisch nu, bedoel je? Nee, ik ben gewoon mezelf. Of lig jij letterlijk thuis op de betonnen vloer te slapen? Hoe minder je hebt, hoe meer je hebt. Sjaak Bral, dankjewel.